Na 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 na, na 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 na. Yeah. Oh. Yo, shout out to Suri Artiesten in the building. We zijn nu behind the scenes van die clip van Vlinders. Komen jullie met me mee? Daar wordt die shoot gedaan van die modellen. Maxwel. En mama werkt net als zuster, is een kamer zonder een dat ik beter dan leeg van boven met de wonder waar ik ook ben. Een van de Artiesten van Vlinders. Rendal. Een van die modellen Guayna. Kelly. Mijn cameraman Quincy Lissop. En die doen we de shot van Maxwel. Die van de lead singer is van dit lied. En het allemaal het Koelklapse Naida. Als je even naar me kijkt, baby. Ik ben verliefd en het maakt me blij. Na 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 na, yeah, yeah. Mijn lobby is voor jou gestegen. Denk nu dat ik je hart ga breken. Ik heb je nodig in mijn leven. Die leuke momenten en die dingen die we deden kan ik niet vergeten. Ik voel gewoon dat ik je liefde moet geven. Ik wil met je spelen. Mijn ware liefde wil ik ook graag met je delen. Ik ben geen hart. Met hebben we de shot gedaan. Officiële shot met de 3 artiesten. Top zijn in de Vlinders shoot. Nu gaan we kijken hoe Bjorn wat talentje zijn flip-flap gaat draaien. Oké, stay focused. Sonde mulher. Valeu, Teli. Dan krijg je van die vingers in mijn buik. Als je even naar me kijkt, even liever met mij. Ik voor die telefoon. In mijn buik. Als je even naar me kijkt, baby. Ik ben verliefd en het maakt me blij. Eerst gewoon zitten als model en ik krijg nu even verliefd op Ify. Ja, dat is gewoon iets. Het is gewoon even chill hier zo. That's it. Ze bliksem op ronde. Deze ladies blind, ja precies als Stevie Wonder. Ik ga helemaal niet zonder. Yo. Thank you, Suri Artiesten en Hindabuilding. En het is Flavor. Blijf afgestemd voor de volgende aflevering van Suri Artiesten en Hindabuilding. Juni. Als
je even naar me kijkt.